Zo, het is weer tijd voor een nieuw project. Deze Revive heb ik gekregen van Bert. En is al een keer omgebouwd naar elektrisch. Het is een vrij oud, luidruchtig motortje, begreep ik. En is door Bert zelf omgebouwd. Hier zitten allemaal aansluitpunten. En hier 2 accu's. Het is jarenlang niet gebruikt, dus dit kan ik niet meer gebruiken. Maar van het project waarbij ik een Easy Glider heb gekocht met 2 motoren, een mid-drive Bavijn en een voorwielmotor die hier staat, kan ik misschien toch weer een mooi fietsje maken. Accu ligt binnen, display, magneetschijf voor de aandrijving. Het is helemaal compleet. Dus we gaan in ieder geval deze ontmantelen. Kijken of het voorwiel uit de Easy Glider of dat hierin past. En als alles past, gaan we er weer een mooie fiets van maken. Oké, zoals je ziet, ik heb de accu's eraf. Dit is waarschijnlijk voor het opladen. En als je klaar bent met opladen, kun je hem hieraan bevestigen. En dan gaat de power naar de motor toe. En de tray is er ook af. Ik heb nu even de schokbreker losgemaakt, zodat ik hem voorover kan kantelen, zoals je ziet. En dan kan ik makkelijk bij deze controller om die er ook af te halen. Dus ik ga weer verder. We zijn weer een stapje verder. De controller is er afgehaald en wat mooi is om te zien is, hier lijken wel zelf in ieder geval 1 blindklinknagel geplaatst is. Deze lijkt factory. Hier zit er nog eentje, die was niet in gebruik. En zo zie je maar. Je kunt de fiets vaak best verantwoord zelf aanpassen. De controller die eraf kwam, dat is deze. Een Heinzmann SMD Control Unit 24 volt Twist Grip. After riding, turnkey switch off. Ja. En dit zijn dus 2 12 volt accu's die zo geschakeld zijn en dat ze samen 24 volt leveren. En wat wou ik nog meer laten zien? Oh ja, hier zat dus ook al een gashendel op. Veer is een beetje lam, maar het idee is dat je gewoon gas kon geven. Voor zo'n oud setje toch best hippe oplossing. Goed, ik ga weer verder. Ik ben weer iets verder. Dit is de powerkabel. Die kon je hier al losmaken. Wel handig. Veel van de eerste motoren hadden gewoon een hele lange kabel die een hele eind moesten naar een controller. Maar deze zat dichtbij met een koppelstuk. Dat is handig. Wat goed is om te zien is dat hier dus al een torsiearm op zat.
En nou, toch een belangrijke feature voor een voorwielmotor. Nou is deze niet heel krachtig geloof ik, maar toch handig. En ik zal eens kijken of die over te zetten is op de andere motor. Dus nu het voorwiel eruit. Goed, het voorwiel is er ook uit. Dat ging vrij makkelijk. En nou, we hebben een beetje geluk, want dit wiel past er ook prima in. Het enige is dat die remschijf, die zal er wel af moeten. Ik heb geen bevestiging op de voorvork voor een schijfrem. En bovendien, ik ben ook altijd wel gecharmeerd van velgremmen. Dat remt eigenlijk ook altijd hartstikke goed. Dus, dat past. Dan gaan we verder met een beetje schoonmaken. En de accu-drager monteren. Deze dus op deze plek. Zadeltje erop. Dan kunnen we weer fietsen. We zijn weer een stap verder. De bagagedrager waar de accu in zit, heb ik aangepast zodat hij niet te veel uitsteekt. Ik had hem liever nog iets naar voren, maar dat gaat echt niet. In dit bakje, daar zit controller. Het is niet een hele grote controller, maar ja, die ruimte hebben we wel nodig. En het is wel mooi dat die controller afgeschermd, opgeruimd in dat kapje zit. Hoe heb ik dat gedaan? Simpelweg 2 dingen. Hier heb ik een stuk uitgezaagd, zodat hij iets meer naar voren kan. En ik heb het kunststof kapje verwarmd en daar een deuk in geduwd, zodat hij net even een stukje verder naar voren kan. Nou, dat is het meest wat ik hem naar voren kon krijgen. Maar goed, die moet alleen nog even vast. Bedrading loopt overal naartoe en is lang genoeg. Dus nu, in dit geval, monteren. Bedrading afmonteren. Nou, de bagagedrager met accu zit erop. Het is altijd een heel puzzeltje. Het moet allemaal toch goed vastzitten. Zo'n accu is best zwaar. Ik heb, even kijken, zien we dat? Ja, hier, die grijze dwarsband. Daar heb ik een bout doorheen gedaan. Die gaat hier zo door het frame. Even kijken, zien we dat? Ja, die bout. Dat is 1 punt. En ik heb hem nog daar met 2 bouten vast. Dus die zit als een huis. Zo. Zadeltje erop. Achterwiel. Even een poetsbeurtje gegeven. Ik moet alleen even een nieuwe versnellingskabel hebben. Dus die moet ik bestellen. En de ketting was ook op. En dat is geen gewone ketting. 154 schakels. Die moet ik ook even bestellen. Ja, waarschijnlijk moet ik 2 kettingen bestellen. Verder. Display en bekabeling zit er nu op. Ik zal even aanzetten. Kijken. Oh, eerst de accu aanzetten. Zo,
dat gaat beter. Ja. Nou, dat werkt prima. Ik heb even gekeken. Je kunt hem instellen op max 40 km per uur. Dus dat zou toch lekker tempo moeten geven. De bekabeling is over het algemeen redelijk al weggewerkt. Moet alleen hieronder nog even vast. Voorwiel. Het display heeft ook een walk stand. Als je een pijltje naar beneden drukt, doe ik nu even. Dan gaat hij draaien. Zo. Moet nog even een koplampje op. En als het goed is, zou dit stroom kunnen geven aan de koplamp. En hierachter zit ook al bekabeling. Dus ook die zou op de accu moeten kunnen. De sensor voor de magneetschijf, die, ja, ik snap nooit hoe ze denken dat je dat bevestigt. Maar goed, ik heb nu met montagekit, High-Tech of zoiets, TACK, heb ik de sensor om de as bevestigd. De magneetschijf zelf heb ik met hetzelfde spul aan de crank bevestigd. En dan is de bedoeling, even andersom, moet nog even uitharden, dus daarom heb ik het er nog niet op gezet. Maar dan past het op deze manier. En als ik hem nu ga draaien, zo, dan reageert het wiel. Dus het werkt. Gelukkig draait hij ook de goede kant op. Van tevoren, voordat je alles gaat vastkitten, natuurlijk even opletten. Dus dat is klaar. Moet alleen even uitharden. Naast de trapsensor, die zorgt dat de motor bezig gaat, heb ik ook een thumb throttle of duimgas geïnstalleerd. Ik zal het even bedienen. Even het wiel focussen. Ik ga gas geven. Langzaam. Oké, nou, dat is het fijne van zo'n gashendel. Je kunt vlot wegkomen zonder te trappen. Ik vind het altijd een fijne toevoeging aan zo'n fiets. Zeker als je last hebt van een versleten knie of zo, dan is de druk zetten om op gang te komen vaak een probleem. Als je één keer op gang bent, dan wil die knie wel rond, maar kracht zetten lukt dan niet. Ja, en dan is zo'n duimhendeltje echt geweldig. Ja, zoals je ziet, ik gebruik vaak een IKEA krukje. Ik vind het handig bij dit type fiets. En wat ook makkelijk is je kunt hem ook even zo naar voren kantelen.
Zodat je even goed bij de onderkant kan. En dat geldt natuurlijk ook als je even iets bij het voorwiel moet doen. Zo. Dan blijft hij ook mooi staan met het wiel in de lucht. Het is maar even een tip, maar ik vind het bij dit type fietsen fijner dan deze haken. Je kent ze wel van de Aldi. Gewone fietsen die hangen er wel in hoor. Maar deze fietsen, nee. Die heb ik toch liever op zo'n krukje. Dus ja, ik moet nu even wat dingen bestellen. Ik zie jullie in de volgende aflevering.